En Doc Kump is de trap opgerend. Wat is het codewoord? Oh fuck, dat weet ik niet. Dat is wel cruciaal eigenlijk. Ik kan dat niet vinden. Volgens mij hebben we dit nog nooit metgemaakt. Wat een geluk. Ongelooflijk. Fantastisch. Ik ben opgeslagen hier. Nou, de maandagochtend. Hè. Wie vult dat nu? Ja, shit hè. Ja. Ik heb nog gezegd, trek niet die met de sneakers aan. Wat ga je er mee doen? Ja, goed besteden met carnaval denk ik hier. Te drinken met vriend. Pilsje misschien of 2 of 3. Oh, wie vet. Ja, wel verrekt moeilijk die puzzel. Ja, we hebben hem, Ian. Het is gelukt, jongen. Lekker, lekker. Dit is toch mooi? Ja! Welkom bij de Gouden Sambafoon, seizoen 3. Eindelijk, actie. Ja, en de Kump is aangerend. Moet ik zin? Ja. Oh, de eerste. Ja, de Busterbino. Kom maar. Ja. Door blijven rennen. Doc Kump nog eens aangerend. Weet je het codewoord wel? Dat is onder niet aan. Dat is goed. Meent je dit? Ja, ze heeft wel lef hoor. Maar wie gaat in godsnaam puzzelen met een hond? Kies een sleutel, ik ga met de met rennen. We gaan snel naar de tafels. Die gaan eraan. Wacht de sleutel. Ja, hier is nog een kistje open. We gaan puzzelen. Met hond. Extra uitdaging. Ja, en onze druim is uitgekomen. We hebben 4 puzzeltafels bezat. Eindelijk, nog 4 dagen. Het is een nek-aan-nek race. Hoe is het met dich? Ja, moe hè? Je moest rennen, jong. Ja, kapot joh. Wist ik een beetje een puzzelaar? Ja, normaal wel. Wat is die tactiek? Ja, doe ja. Ken ik hem aaien? Jazeker. Ja, ik ben een beetje bang voor hem. Oh, Is goed. Kom snel naar boven. Kom snel naar Twan. go! Vol dit. Je wist er nog niet! Je moest er Twan! Ijveren weer met zijn puzzelaar met hond! Oh, die ben is zo snel. Kom op, Kelly! Rennen! Kijk, de sambafoon in Arsen blijven. Ja, ik kom eraan. De bus Turbino. Goed. Jo, de bus nu 40 meter verwijderd van de gouden sambafoon. En door is Twan. Sorry, goed meer. Wat het hij? Op de sjaal van degene in het publiek. Gisteren. Klopt dat? Ja, dat is het goede antwoord. Koffer, geit open. En je zit de winnaar van 1111 euro in de gouden sambafoon. Hey! Rammen er maar eens goed. Hoppa, ja zeker.